Dag. Misschien kent gij een mysterie voor ons. Goedemiddag. Dag Bas. Een mysterie voor Ik ons. zie je er wel. Oh, hallo. Ja, hoi. Gij ziet? Karin. Ah, dan hadden we toch de juiste... Ik ben Wils. De juiste optelsom gemaakt. Ja. Wij hadden namelijk geconcludeerd dat de geweldige creatieve Sjoekar en al die andere leuke tierenlantijntjes bij dat huis moesten huren. Dat klopt. Ja. Er zit nog een zie je, ja. Er op de keer gefilmd en er zit er toen een paar huizen diep ingegaan. Die meisje, wat zo, het huis aan het opruimen wordt met Dat klopt. En dat heeft toen nog een oproep mogen doen van, ja, dat wordt gescheiden. In ieder geval, je hebt geen probleem en dan heeft toen nog een korte oproep gedaan. Ja. Had dat iets met kinderen te maken? Ja. De wonen ze er nog? Nee, die is al verschillende jaren weg. Oké. Ja. We hebben een andere partners gezien of met ouders gesproken. Het gaat goed met op dit moment. Vrouwen, Karin? ja. Nou ja, ik kijk wel Digno aan. Is dat die creatieve hand die we zien in... Van allebei? Ja? Ja. Ik ben ook zo'n... Hij is van de dikke, hè? keramiek en de mozaïek en ik ben van de andere tierlantijnen. Ik ben van de bankjes en de fiets. En bij jou is het nog... laat ik zo zeggen, je hebt gaat meuten om de kerst los te laten. Ja, maar dat is toch kersttijd, hè? Tot 2 februari. Ja, maar dit... Ja, oké. Ja, Dus ja. ik laat het altijd, ik moet even afkijken, want ik vind de kerst Ja. zo leuk. Ja. Ik moet even nog een beetje bewaren. Nee, dat klopt. En iets met ulen. Ja. En waarom? Ja, de uil is eigenlijk mijn vogel. Ja? Wijsheid, hè? Ah, Ja, echt de uil vind ik echt chic. Ja. ben ze zelf ook een beetje een uil dan? Ik hoop het. Ja, op is zijn het team. een wies... Ja, zeker. We stonden net bij de loop even mee, we stonden net even bij de deurbel. En toen, als ik me dat nog goed herinner, heb je 2 dochters. Dat klopt, ja. Ja, Alvie en Andrea en Alvie. Ja. zelf gemaakt dit. Ja. Ja. De Zuis kunnen zeggen, als ze niet beter werd, zou je hier een S in zitten. Elvis. En dan zou je er Elvis staan. Elvis, Dat is ja. de jeugdschilder. Slim, ja. Ja. Nee. Ja. Nee, dat heb ik inderdaad gedaan. Maar- Van de Robben Margelhoes, hè, dus ja. Nee, ik laat altijd even een beetje, ik moet een beetje afkijken. Hier heeft een kerststalje gezongen, we hebben met gedaan, de tripjeswandeling van Sibbe. Ja. En nu derde jaar. En ik moet zeggen, er is heel veel belangstelling ook helemaal over de hele route. Hè. Ja. En dat is altijd heel erg leuk. En was dit de eerste keer dat je mij deed? Derde keer. Derde keer. Ja. Kijk, hier staat het, hè mensen? Zie je dat? Alvie, joh. Ja, Dat is Elvie. Alvie van Elvie Alvira. en niet Elvis. Nee, 2 dochters. Ja, die zijn inmiddels ook lang We de zijn op de route. toes, hè. Dus een woont in Klubben, Elvie. En de André die woont in Marigoten. Oké. Beide getrouwd, beide 2 kindjes. Dus, Oh, ja. maar toch nog lekker kort bij. Ja, Ja, 2 keer in zeker. de week oppassen. Oké. Ja. Woont die aan de grond. Op allebei de adressen 1 keer. Nee, dat komt niet. Nee, ze komen hier. En dan spelen ze lekker. Hier ze hier weer. Lekker hutten gemaakt en S'morgens alle boekjes 4. lezen. Ja, En heerlijk. gewoon is het maar 2. Dat vind ik echt leuk. Dus dat is Ja. leuk. Heb je nooit gedacht van die komen ook nog eens een keer bij ons Ja. aan? Ik kijk iedere dag. Ik geloof niet dat ik er niet heb gezien. Ik kijk er wel. Ja, zie ik Nou, wel. kijk goed wat ze is, want het zien er bijna 3000, hè? Ja. Ja, maar al Ik kijk zoveel er wel. jaren. Als ik Ja? niet heb gezien, Ja. kijk ik zo terug op de computer. Ik niet, moet ik eerlijk zeggen, maar Ja. af en toe al. Ja, want ik heb nee, gisteren maar, van meer gekeken met dat peertje, zal ik maar zeggen. Hè. Ja, leuk hè? Ja. Vonden we zelf ook. Maar ik denk dat dat in de uitzending ook wel bleek, dat we zelf ook... ja, ja, heel leuk, ja. Marijne en Juri. Ja. Juri de pony. Hier, maar we zijn in een tas koffie. Nou... Ja, hè. Limburgse gastvrij. Ja, er is zoveel te zien. Ja, joh. Hier is ook veel te zien. Is het binnen vergelijkbaar? Ja, moet Ja, je beoordelen. Ja. Ja, mag het? Zeker. Ja. Ja, ik weer betaald om nieuwsgierig te Ja, zijn. wij. Karin. Ik kan op de vuur erop doen. Nee, maar Ik kan op de vuur erop. Ja, zeg het maar. Weet je wat, nog hier doorkomen, dat is geen Och, probleem. jongen. En dat Wat een wiel, geheim, dat wordt die ding, hè? Ja, hier is van de moeite en zo, hè. Ja.
Dat je dat zal Heeft hij met tegen ook zoveel geduld als met zo'n tuffeltje? Ja, ja. Ja. Toch zo van niet zo lang al bij hè. Wat Ja. steekt toch nou? De kerstvoetboetebidtocht. Dat is het tegeltje van zijn pap. Hij liep hier altijd te voet naar beneden. Dat is hier eigenlijk Ja. Dat is, Een soort van mini-bedevaart, hè? ja, dat wordt van uit Valkenberg in Ja, oorsprong ja, en de ja. pap die leeft er altijd met. En, ja. Dat is een souvenirtje van mijn pap. Oh. Maar hij is helaas jong gestorven. Ja, dus die heb ik allemaal bewaard. En wat is jong? 68, plotseling. Ja, dat is Ja. geen leeftijd. Ja. En dat was kenmerkend voor hem, de Heel veel. piep. Heel veel rook. Ja. Ja. Ik wil niet, ja. Niet Zal- alleen de piep, maar sigaren, sigaretten, Alles. alles. Dan denk ik bij mezelf, als ik dat zie, dan kan ze toch maar één piep tegelijk roken? Ja, maar één wordt de stonden staan. Serieus? Ja, ja. ja. Ja, dit Ja. was de Ja, derde dat van... is ook natuurlijk van jaren bij jij gespaard, hè. Oké. Pas op, er wordt niks weggegooid vroeger. En wat is er boven? En dat gaat van die kleine kinderen, die maken dikker, of dan niet dikker, ja, ze zeggen dan margel. Dat zit voor ieder werkbank goed. En dan gaan ze van al maken met margel. En dan gaat carven en gaat uit brandertjes maken van alles. We hebben nog geen bluik meer en dat is Ja, eigenlijk wat voor toch wel een vind je stuk leuk? wat ze willen. boven? Ja, ik ken hem niet goed lezen. Wat worden we? Nieuw-Holland of ja, ik weet het niet. Holland. Nieuw-Holland. Ik weet het ook niet wat er... Ik geloof dat het van mij is, hè. Nieuw-Holland, ja. ja. Ja, ze maken... Zit je allebei fanatieke fietsers? Ik zie Fietsen. 2 helmpjes en etterlijke fietsen. Ik gewoon deed meteen samen. Maar hier Oké. heeft nog een dikkere crossen of een racefiets en dingetjes, ja. Ja, en dan heb ik het hobby met kippen, hebben we ook. Huurkant aan de achterkant. Ja, dat is nu in een praatje boel achter. Dus, Ja, want ik heb toch ook nog een wijk hè, achter Dat is die. ook van ons, ja. Leuk uur. Ja. Kom binnen. Hoe lang woont jij al? Eh, Na u en mevrouw. Ik wil even lang. Ah, dit Hier- is die geboortehoes. Hier is van die kant voor u. Ja, dat wordt eigenlijk het woonhuis aan die kant. Ja. Hè? En dit wordt de stal. Oké. En Kijk maar eens, zie je Kijk je eens, beelden maar- van alles, zie. kom maar naar boven. We wonen boven, dus Och, daar zien we ook eens weer. Je ziet al jaren in de dingen. Ja, ook, ja, dat is allemaal wat van hun. Enig. De keramiek en zo. Ik ben niet van zo wat allemaal, hè. En de andere dingetjes. Maar de keramiek, ook keramiek maken? ja. Ja, je ziet op een cursus al, ja, niet. Toen zit je ook eens een keer geweest bij Leo Sport in Ingber. Daps, Deps. podium daps. En dat is nu al een paar jaar Dat geleden is ook allemaal van zin. verhuisd naar Waalwieler. Dat zit toch in het klooster. Oh. Oké. Ja, in het klooster, in het oude klooster zal ik maar zeggen. Wat grappig dat ze direct naar boven los. En we wonen er wat boeren, ja. Kom binnen. Oh ja, oh ja. Ja. Kom binnen, kom binnen. Dat is welkom. Ja, dat is dus Wat zo. moet je- ja, dat is eigenlijk precies wat ik verwacht had. Ja. Ja, het is een knus Ja, sprookjeshuisje. we hebben er eigenlijk nooit veel aan veranderd. We hebben Ja. we zijn tevreden met wat we hebben, laat ik zo zeggen. Oh, heerlijk, En ik zo'n werk een uitzicht. beetje met seizoenen met. Hè. Nu hangen hier nog wat dingen, die blijven nog af januari hangen. En dan komen er veugeltjes en lange dingen aan. Ja, van alles hè. En dit maakt die ook? Dat is van over, ja. Ja. Het liep wel een kasteel uit Lord of the Rings. Ja, gewoon, dat is niet het inspiratie, maar gewoon het idee de huis. Ja, ik denk toch eens ja, laat ik zeggen, geen torens maken en kijk ze wie het doet. Ja, die ook. Dus, oh, ik vind ook af en alles. En kijken ze dat van tevoren uit? Nee. Nee? Gewoon, ja, de begint ze hebben soms wel een idee in de kop, hè. Van die boothoog natuurlijk een Enig. bepaald idee, hè. Oh, ik vind ook, ja. En dit is gewoon een vast van bieden grasbak hier. Dat is toch verwachtig hoe je het ook het van gemaakt. En nu dit kastje, een kastje van de kinderen. Dat er ook zo. Ja. Geweldig. Dat is ook wat die verzit, die dekt zo als de knotsel. Ik ben wel meer van zoeken allemaal, hè. De hapjes zo en zo. Nu ben ik Ja. toevallig en gaat bezig, ja. Ik zei die toevallig onder, dat ben ik met een pakken. Kijk het kleintje altijd op. Dus daar ben ik nog aan bezig, ja. Ging ze iets gestopt met kaarten en toen had je nog heel veel
Ja, dit gaat er nu maken. Wil ik nooit maken, dat komt er nog. En een boom met een uil. De boom met een uil, dus even. Daar is. Jongens. Ja, en moet ik pas op met die kop. Oh, een opzicht. Ja, dit is een hule-uitbundige. Dit is inspiratie van 100 was er, hè. Oh ja. Dit is van bij een auto van. Ja. Die is nog wel weg. Ja, die hoe die kinderen zitten. Oh, de Ja, land. aan de Ja. land, ja. Ja. Dat is heel, ja. Nick, Fem, Ja. Evie en Isa. Dat klopt, dat zijn de 4 kleinkinderen. Ja. Nick en Evie van de jongste dochter en Fem en Isa van de oudste dochter.